Carnaval, het feest van de zotheid. Van hossen en zingen tot je schor bent. Het volksfeest waar rangen en standen wegvallen en iedereen verbroedert. Pleinen en kroegen zullen vollopen. Het feest gaat losbarsten, want het carnavalshart klopt sneller dan ooit. Nou, dan gaan we op paard. Ja. Let's do it. All you need is love, hè? All you need is carnaval. Ja, leuk toch? Ik ben benieuwd. Ik ben echt wel benieuwd. Dit is de muziekkapel Efkes Angers uit het Limburgse dorp Kronenberg. Zij doen mee aan een speciale verrassingsactie. All you need is carnaval. All you need is carnaval. Waarbij we dus de mensen oproepen om anderen op te geven. Om ze een hart onder de riem te steken. Het is begin januari. Met het vooruitzicht toen dat er weer geen vastenavond gevierd kan worden, doet de plaatselijke carnavalsvereniging een oproep. Wie verdient het om in het zonnetje gezet te worden? Wie geef jij voor carnaval een hartjesballon? Carnaval is eigenlijk een periode waarbij er veel dingen samenkomen. Lol, plezier, feest. Maar ook dat we stil kunnen staan bij hetgeen wat er is en wat is geweest. En ja, dat komt mooi samen in deze actie, vinden wij. En mijn idee was meteen toen ik ervan hoorde van nou, dat is echt iets voor Henk en Rini. Henk en Rini zijn al heel lang betrokken bij de Joekskapel. Rini al 35 jaar is muzikaal leidster. Dus zij leert ons nieuwe stukken. Ze heeft ons de noten geleerd bij het grootste gedeelte. Ze heeft natuurlijk heel veel geduld nodig, want dat duurt soms even voordat er een nieuw stuk weer in zit. Kun je het zien, die kleine? Dat is Rini. Rini is een hele positieve vrouw en niet zeuren, maar doorpakken. Helaas zitten ze nu in een hele zware tijd omdat Henk ernstig ziek is. Dus wij hadden gedacht, we willen hem graag in het zonnetje gaan zetten. Dames en heren, we gaan beginnen. We gaan ze verrassen, eerst met de videoboodschap. En op als teken kunt je komen en dan maken we een feestje van. Ja? Succes! 35 aanmeldingen kreeg de vereniging en elke verrassing wordt vastgelegd voor een speciale All You Need is Carnaval uitzending bij de lokale omroep. Henk en Rini, we hebben een opgave binnengekregen om een hart onder de riem te komen steken. Dus we hebben een videoboodschap. Zal ik hem aanzetten? Ja, Geer. Nou, Henk en Rini, we vinden het heel leuk om jullie in het zonnetje. Ah, chic. We vinden het geen het hartstikke van zet. Wij namens Joekskapel Efkes Angers willen jullie dan ook even in het zonnetje zetten. Met een... Oh, wat leuk. Oh, super. Een serenade voor de deur bij Henk en Rini. Als steuntje in de rug in moeilijke tijden. We zijn al zo lang dus, ja, eigenlijk met dezelfde leden een groep. En eigenlijk is het geen vereniging meer, maar een gezellige groep. Die niet alleen samen muziek maken, maar er ook voor elkaar zijn als het nodig is. Fijn. Zoals gezegd, een hart onder de riem. Samen met jullie vrienden. Ja, ik kan onderhand wel zeggen, ja. Of onderhand, dat is gewoon, ja. Vrienden door dik en dun. Echt wel. Het is gewoon wel heel erg leuk om weer met onze club iets samen te doen weer. En toch iets voor hen te proberen te betekenen. Ja, fijn. Ja, goed geregeld. Ja, echt wel. Ja. Oh, echt. Dat is super, hè? Ja.
Maar dit verhaal is nog niet klaar. Want voordat Stini Rini nomineerde, was er al een andere aanmelding van de muziekkapel ingediend. We hebben een dubbele aanmelding van binnen gekregen inderdaad. En dat is mooi, want zij weten dat niet van elkaar. Petra, die de dikke trom slaat, heeft namelijk samen met Rini bedacht om Stini te nomineren. Het werd dus eigenlijk in feite een dubbel complot. Waardoor ik dus heel goed uit moest gaan kijken van... wat zeg ik tegen Stini, maar wat zeg ik ook tegen Rini? Ze heeft helemaal niks in de gaten en dat is het mooiste. Hè? Zelf heeft ze meegewerkt aan de eerste verrassing. En dan het mooiste van alles is dat zij zelf ook verrast wordt. Dus ja, dat wordt heel mooi. Stini is een hele hartelijke vrouw. Zij is dus de voorzitter van de Joekskapel. En staat ook altijd open om andere mensen te helpen. Dit is ook een echte moeder. Ja, zij is gewoon echt ook gewoon de steunpilaar. Als er niet is van, nou, vragen we eventjes aan Stini. Met de All You Need Is Carnaval gaan we naar iedere genomineerde toe met een mooie hartjesballon. En ik heb er nog een. Hè. En daarvoor wil ik jullie even Petra naar voren hebben. Nou. Ja, Stini. Omdat zich altijd voor ons kloorstijs in de zware tijd van de corona komt ze met een aardigheidje. Het is echt waar, dan mag ze graag een keer in het zonnetje gezet worden. Alsjeblieft. Nou, ik ben gewoon perplex. Ik weet gewoon niet wat ik moet zeggen. Dat had ik echt niet verwacht. En dan is er dus ook voor Stini een serenade. Totaal niet verwacht. Ga je iemand anders zijn hart onder de riem steken en dan word je zelf nog in het zonnetje gezet. Ja, woorden schieten tekort. Geweldig! En van zo'n groepje mag ik dan de leidster zien. Is toch fantastisch? Ja. In 2016 zijn Linde en Mark Masbroek het prinsenpaar in Deurne. Ze zijn al getrouwd en hebben 2 kinderen, maar er is nog steeds die ene wens. Trouwen voor de kerk. Ieder jaar is er een carnavalsmis. Die mis die wordt heel druk bezocht. En toen is bij ons eigenlijk het idee ontstaan om daar voor de kerk te trouwen. Als verrassing. Zou dat kunnen? Zou dat in die mis mogen? Nou, dat hebben we aan de pastoor voorgelegd en die was meteen hartstikke enthousiast. Dus het thema van de mis werd ook meteen omgedoopt tot verrassing. De carnavalsmis in Deurne, een hele bijzondere carnavalsmis in een afgeladen kerk. In totaal weten 4 man het en de rest weet niemand het. Ja, op dat moment kregen wij er zelf, ben je natuurlijk ook wel zenuwachtig en de kerk zit vol, dus je ziet niet alles. Maar ja, je hoorde wel echt door de kerk een beetje zo galmen van oh wauw, mooi, leuk. Want vandaag is er hier in de carnavalsmis een echt bruidspaar. Linde Broekman, ik aanvaard je als mijn vrouw en ik beloof je trouw te blijven in goede en kwade dagen. Ik had de trouwjurk van mijn zus aan, die is in het zwart getrouwd. Dus ik dacht als ik in een witte trouwjurk binnenkom dan valt het wel heel erg op. Vond ik ook niet gepast in alle carnavalskleuren. Iedereen zat in een carnavalskostuum in de kerk. Heel mooi, ja. Al die kleuren en al die verklede mensen. En ook onze getuigen die waren helemaal verkleed. Dus dat was wel heel speciaal, ja. In plaats van dat wij toen afsloten met elkaar een ring te geven, want we hadden natuurlijk al een trouwring, hadden wij onze carnavalsonderscheidingen hadden we ook in het goud laten maken met erop de trouwdatum en onze naam op de achterkant. Dus in plaats van dat we elkaar een ring opschoven, gaven we elkaar die speciale carnavalsonderscheiding. Het is gewoon een heel bijzonder moment en ook wel echt een heel bijzonder moment in ons leven geworden. Om prins worden in je dorp, dat wordt niet iedereen. Is er eentje per jaar, dus dat is al heel bijzonder. En dat je daar van dat bijzonder moment een nog bijzonder moment maakt. Ja, een dag om nooit te vergeten. We waren heel vroeg eruit en ik denk dat we de laatste kroeg gesloten hebben die dag.
dat het bestuur al zei, jullie moeten nu wel naar huis, morgen weer een dag. Hè? Je bent morgen weer verplichtingen. We zijn doorgegaan tot alle kroegen dicht waren. Ja. We wilden eigenlijk niet dat die dag ook nog ophield. Bestel maar. Je weet dat je niet kan loten. Nog even en dan begin ik. Door het deugd langs de broden. Kessel! Pinkpop 1992. Rowan Hezen speelt de pannen van het dak. Teksten van de band uit het kerkdorp Amerika worden door duizenden luidkeels meegezongen. Een succesverhaal dat begint bij het carnaval van 1987. Wat was Rowan Hezen toen voor een band? Dat was toen nog een band in ontwikkeling. We hadden onze richting nog niet gevonden. We twijfelden nog een beetje tussen hardrock, want dat is hier de peel. Daar speelt alles AC/DC, Thin Lizzy en wij dus ook. Met een woordenboek op schoot zat ik met mijn teksten vanuit de dialecten vertalen in het Engels. Ja, dat was echt vol in de hardrock, hopend ooit nog eens een keer als Thin Lizzy ergens op een bühne te eindigen. Ja, dat was ons plan. Keiharde gitaren, Engelse teksten. Maar tijdens het carnaval van 1987 in Amerika ook een experiment in het Limburgs. Dat deden alle bands toen, alle punkbandjes hier in Horst. Iedereen bracht rond carnaval een cassette uit met daarop dialectliedjes. En dat leek ons ook leuk. Niks, strolt niks. En nog een beetje minder. Niks vond niks. En dat ging over de misstanden, vonden wij, van dit was een kerkdorp Amerika en daar zat de gemeente Horst. En dan ging allemaal geld sluizen ze weg naar Horst. Amerika kriegt het best en Horst de rest. Dus het was een soort protestlied tegen de gemeente Horst. De gemeente Horst die reageerde van nee, en dat liedje dit is de politiek en dat gaan we niet doen. Dat gaan alle perken te buiten. Dat mochten we ook niet spelen op de zittingsavond hier. Nou ja, en toen was er een ruil geboren. Nou ja, dat is het beste wat je kan overkomen als beginnend bandje natuurlijk. Strolt niks en nog een beetje. Toen werd er een clipje gemaakt. Nou, dat was voor ons de eerste keer. Camera's, lampen en storyboards en zo, weet je. Die kwam bij Van Gewest uit Gewest landelijk op tv. Maar het is toch een ongebruikelijk lied, of niet? Het is niet gebruikelijk in die zin dat het een echt traditioneel carnavalsnummer is van Sjoemelen. Maar het is inderdaad een lied met inhoud, behandelend de problemen van de gemeente Horst. Volgens ons is het een carnavalslied wat wij gemaakt hebben. En ineens waren we een soort van bekend, zeg maar. En dat liedje werd gedraaid met de optochten. Niks, strolt niks en nog een beetje minder. Nou ja, een hit. Het allereerste begin waar iedere band op zit te wachten. Eén moment van faam, weet je wel. Dat je eventjes met je hoofd boven de rest uitpiept. Je hebt zo'n moment nodig dat je eventjes aandacht krijgt. En, ja. Na de carnavalsrel zingt Rowan Hezen niet meer in het Engels. En de rest is geschiedenis. De kleine kinderen in Amerika op school zingen allemaal de liedjes van Rowan Hezen. In Zevenum, Kronenberg. Iedereen zingt de liedjes van Rowan Hezen. En de mensen van 60, 70 jaar die rennen allemaal weg met Rowan Hezen. Bestaan maar, bestaan maar, bestaan maar. Je weet dat je het niet kan lopen. Auto vliegt u, een trein, een boot. Het carnaval is in de jaren na de rel in Amerika gewoon doorgevierd. En dat geldt zeker ook voor Jacques Poels. 10 jaar geleden leerde ik mijn huidige vrouw kennen. En toen zijn we eigenlijk weer samen carnaval gaan vieren. En het is eigenlijk nog erger als ooit. Ik ben nu 63. Dus en dan gaan we naar Venlo. Want Venlo heeft de mooiste muziek, de mooiste carnavalmuziek. En dan schminken we. Zij schminkt zich, ik schmink mij in. Dan zijn we onherkenbaar, dus weet niemand. En dan sta ik daar op het plein mijn eigen liedjes mee te zingen. Zonder dat iemand weet dat ik het ben, weet. Dus ik zit er weer volledig in, zeg maar. Hier ben ik opgegroeid. Het Bruin Café, hè? Al 52 jaar.
En ja, hier kan eigenlijk volgens mij alles. Dus heel veel schutterijactiviteiten, carnaval, veel live muziek en ja, leuke tijden. Pieter Roberts groeit op in het café van zijn ouders in het Limburgse dorp Amstenrade. Carnaval krijgt hij met de paplepel ingegoten. Misschien ook omdat ik juist boven die kroeg opgroeide, was er ook geen mogelijkheid om te zeggen, nou, carnaval, dat doe ik niet aan. Dus je zat er, dat was er gewoon. Net als kerst en Pasen en nieuwjaar, carnaval, dat is er. Dit is een van de eerste dingen die ik gemaakt heb. Harry Potter-achtig. Ja. Zelf gemaakt? Ja. Nou, dat stelt nu niks meer voor, maar toen was ik daar heel blij mee. Ik deed heel graag mee. Verkleden ook gewoon altijd, soms wel 2 keer op een dag. Of 3 keer, ik weet het niet. Dan had ik iets leuks aan en dan dacht ik, nou, de mensen hebben het nu wel gezien, kleed me maar weer om. Door carnaval ontstaat bij Pieter de liefde voor het verkleden en jezelf omtoveren in een ander personage. Ik zat op ballet toen en mijn balletjuf die dacht van, ik wil jou meenemen bij het showballet. Dat normaal alleen maar meiden zijn. En dan moest ik helemaal verkleed. Het was echt een meisje op het podium. En het grappige vond ik dat ik toen daar binnenkwam en dat mensen mij niet herkenden in mijn eigen dorp. En dus ik heb het dansje meegedaan. Zo goed als ik dat kon op die hakken. Nou. En ik kan me nog herinneren dat ik gewoon daar binnenkwam en mensen tegenkwam en die me niet herkenden. En voor mensen waar ik echt gewoon dagelijks mee contact had. En dat vond ik heel leuk. Zonder dat ik had geen masker op, ik had gewoon make-up op. Hè? Gewoon iets simpels. Pruikje. Ja. Het wordt heel erg en daarna wordt het pas mooi. En ik kan me ook herinneren dat ik, toen ik jong was al, weet je, met carnaval was ik heks of zo. En ik tante Sidonia of ik ben naar de basisschool nog een keer als Mrs. Doubtfire volgens mij geweest. Ja, dat deed ik dan toch. En dat was ik ook, dacht ik van, nou, dat kan. En mijn moeder vond het allemaal oké, dus dat werd ook gewoon allemaal gemaakt en gedaan. En werd ik in gesteund. Ja, wat heb ik hier nog? Ik zat vroeger hadden we een carnavalsgroepje, Sifu. En dan hadden we ook nog, dit waren de eerste pakken volgens mij, de prins en prinsessen. Kijk. Het hangt er nog allemaal. Van wie heb je dat na je geleerd? Van mijn moeder. En die maakte altijd alles voor mij, voor carnaval en zo. Nou, niet en zo, carnaval. En ja, misschien werd hij ook wel een beetje gek af en toe, want dan wilde ik iets en dan was het precies niet wat ik wilde. En dan zei ik dat en dan zei ze, nou, doe het maar zelf. En dan kon dat. Dan was daar altijd materiaal genoeg in huis om daarmee te experimenteren. En dan deden we dat. Weet je, het verkleden was een soort van passie geworden toen ik jong was. Ik verkleedde me elk moment wat mogelijk was. Ja, uiteindelijk heb ik daar mijn werk van gemaakt. En wat is je werk precies? Ik ben drag queen. Behalve als Pieter Roberts gaat hij ook als Patty Pam Pam door het leven. Ik hou ervan om op het podium te staan en ja, ik weet het niet, het is moeilijk uit te leggen. Het is een soort van alle dagen carnaval. Wat ik allemaal gebruik voor mijn drag outfits. En dat blijft dan, weet je, blijven lapjes over en die laat ik dan lekker liggen. En daar maak ik dan een leuk carnavalspak van. Voor mezelf. Ja. Carnaval is wel in de tijd dat ik wel terug ga uit Amsterdam naar het zuiden. Om gewoon het mee te maken. Het is zo fijn. Het verdoezelt de niveaus tussen mensen. Iedereen kan net zo even belangrijk zijn. Of ik mij als een chique heer of een chique dame of juist een zwerver wil kleden, dan kan dat. En dat vind ik heel mooi aan carnaval. Morgen in Carnavalshart. Met me, dans met me,
zijn nog lang niet oud. Ik kan het je niet zeggen wat de carnaval voor mij betekent. Ik kan het niet zeggen. Alles, alles. Het zet wel de deur open voor alle meisjes en vrouwen na mij. Ik vind het een prachtig feest. En ik vind het een eer om de carnaval op deze manier te mogen beleven.